Vader is niet degene die verwekt. Nee, vaderschap is geen titel die je alleen krijgt als je een kind krijgt. Het is een toewijding die je met elke actie verdient. Veel mannen denken dat ze vader zijn omdat ze geld geven of omdat ze hun handtekening op een stukje papier hebben staan. Ouder zijn betekent dat je aan je kind laat zien dat hij niet alleen is op de wereld en dat alleen jij hem of haar dingen kunt geven die je niet met geld kunt kopen of die je niet in de winkel kunt vinden. Ouderschap is een dagelijkse daad van liefde. Precies. Elke dag en niet eerst het werk. Want de eerste taak van een ouder is om quality time met zijn of haar kinderen door te brengen. Quality time. Geen kruimels en geen restjes. De vader die voor zijn kinderen zorgt, hen opvoedt, beschermt en voor hen zijn, is degene die het leven van zijn kinderen werkelijk beïnvloedt. Gewoon? Pinsik.